Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen op Bonaire, want er is opnieuw een brand op de vuilstort van Bonaire. En dat heeft ertoe geleid dat omwonenden gisteravond al is verzocht, min of meer opgelegd om te vertrekken. Ze moesten worden geëvacueerd. De brand op de vuilstortplaats kent een grote, sterke rookontwikkeling. En dat zorgt ervoor dat in een straal van 1 kilometer alles moet worden geëvacueerd. Afvalcentrum en stortplaats Celibon staat als potentieel gevaarlijk te boek. En de brandweer is ter plaatse, probeert de brand onder controle te krijgen. Maar er liggen ook enkele opslagtanks, die worden nu gekoeld om te zorgen dat daar verder niks mis mee gaat. Nog maar 2 weken geleden concludeerde de inspectie Leefomgeving en Transport in een rapport dat de situatie zorgwekkend, complex en urgent is. Volgens de inspectie nemen de risico's voor het milieu wekelijks toe, waaronder voor lucht, bodem, grondwater en brand. En dat is nu dus het geval. Lo vast voor drugs en witwassen. Parlementariër Michelangelo Lo Martinez is gisteren opgepakt en zit sinds die tijd vast. Hij wordt volgens een bericht van het Openbaar Ministerie verdacht van het witwassen van geld en handel in drugs. Volgens het Openbaar Ministerie is de aanhouding een belangrijk resultaat na een strafrechtelijk onderzoek dat meer dan een jaar heeft geduurd. Er is door de RST ook gisteren een huiszoeking verricht. Daarbij zijn verschillende spullen in beslag genomen. Op dit moment geeft het OM weinig informatie over de zaak. Nadere aanhoudingen zijn niet uitgesloten en de zaak heeft de naam Bleda gekregen. Arrestatie kan niet zonder gevolgen blijven. Er is veel gereageerd op de arrestatie van Michelangelo Lo Martinez. Hij is leider van de partij CAM. Hij is het enige parlementariër namens die partij, dus ook de fractieleider. Maar deze week, of in ieder geval binnenkort, zou de partij daadwerkelijk ook een minister leveren aan het nieuwe kabinet. Zoals bekend, na het vertrek van de PNP in augustus van dit jaar, heeft CAM samen met onafhankelijk statenlid Sita Jezus Liitu ondertekend dat ze de coalitie van MFK steunen en in ruil daarvoor kunnen ze een minister aanleveren. Of dat nog doorgaat is de vraag. Er is natuurlijk ook een situatie dat in het parlement nu Lo Martinez daar geen zitting heeft, het parlement, de coalitie, geen meerderheid heeft. Dat is een situatie die niet lang kan duren en volgens Quincy Girigori van oppositiepartij PAR moet er iets gebeuren, want de integriteit van ons land staat op het spel. Het is treurig voor Martinez en niemand is schuldig totdat de rechter dat gezegd heeft. Maar het feit dat het nu zoveel consequenties heeft, moet consequenties hebben voor het kabinet. Bijvoorbeeld door ervoor te kiezen om demissionair verder te gaan en zonder steun van de CAM, aldus Girigori. Ontvanger verkoopt inventaris. Het was aangekondigd. Harde controles, harde maatregelen op bedrijven die achterwege blijven met het betalen van OB. De premies en de OB in 2023 zijn enorm, dus het achterwege blijven daarvan is heel groot. Er is nu een lijst gemaakt van 30 bedrijven die bij elkaar meer dan 20 miljoen schuld hebben opgebouwd. Ik heb het precieze cijfer hier niet, maar het gaat om bedrijven die schuld hebben tussen de 70.000 en soms 2 miljoen. Dus enorme aantallen en de Belastingdienst wil dat iedereen belasting betaalt. Daarom is er een café op de Schottegatweg gesloten op 1 november, omdat er geen OB werd betaald. En die sluiting leidt er nu ook toe dat de inboedel meteen ter veiling wordt aangeboden. Dus de maatregelen die worden genomen tegen bedrijven die weigeren om hun belasting te betalen, zijn rigoureus. Bewoners slaan alarm over gedumpt afval. Bij Santa Catarina is er een kleine vuilstort gaande, tenminste. Mensen laten daar keer op keer weer vuilnis achter en daarmee wordt het een hele onhygiënische situatie. Het stinkt, er komen insecten vanaf en het is natuurlijk niet wenselijk. Zeker nu stort op de vuilstortplaatsen gratis is. Daarom ziet u op deze beelden de overlast en men wil dat er iets aan gedaan wordt. Eerste vlucht van TUI Fly uit Brussel. Gisteren werd het vliegtuig van TUI Fly uit Brussel een warm welkom geheten hier op Curaçao. Dat gebeurde natuurlijk met een traditioneel watersaluut. En België is
Dat weet niet iedereen, maar het is de derde grootste toeristenbron van Curaçao in Europa. En deze nieuwe route biedt nog meer reizigers de kans om naar ons eiland te vliegen. TUI vliegt nu 15 keer per week naar Curaçao, 13 keer vanaf Schiphol en 2 keer vanaf Brussel Airport. En daarmee zorgt het voor een gestage stroom aan toeristen. Auto over de kop, gisteren een ongeluk op de Camina George Willems. Waarbij een auto waarschijnlijk doordat de chauffeur de macht over het stuur verloor, over de kop sloeg, tegen een elektriciteitspaal aanknalde en daarbij forse schade opliep. De chauffeur moest medisch worden nagekeken, maar niet naar het ziekenhuis worden gebracht. Maar de gevolgen van de botsing waren onder meer dat de omgeving enige tijd geen stroom en internet had. En de reden voor het ongeluk is nog onduidelijk, maar de auto reed alleen op de weg in de zin dat er een eenzijdig ongeluk heeft plaatsgevonden. En daarbij wordt gedacht aan te hard rijden. Mensen, doe alsjeblieft voorzichtig op de wegen. We gaan even over naar een break, zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Begin in Den Haag, want in de Tweede Kamer is gisteren een motie aangenomen die de regering oproept om strenger te kijken wat de invloed is van China op Curaçao, Aruba en Sint Maarten. De motie laat de regering weten dat het parlement op de hoogte wil worden gehouden van die invloed op onder meer politiek en economisch gebied. En welke maatregelen de regering gaat nemen om te zorgen dat die invloed niet te groot wordt. Minister van Buitenlandse Zaken, Caspar Veldkamp, had de motie ontraden, maar hij is toch aangenomen. Tegelijkertijd heeft hij aangegeven dat er binnenkort een brief gaat naar het parlement over de invloed van China op deze 3 Caribische landen van het Koninkrijk. En op 18 december zal er dan in een commissie over dit onderwerp worden gesproken. Het is niet een onderwerp dat dagelijks het nieuws haalt en de zorgen van de Tweede Kamer kwamen voor sommige mensen op de eilanden nogal onverwacht. Het is nu wachten op de brief die de minister van Buitenlandse Zaken gaat sturen naar de Tweede Kamer, waarbij meer duidelijkheid wordt gegeven over dit onderwerp. Dan gaan we naar Aruba toe, want die hebben goed nieuws te horen gekregen. De elektriciteitstarieven dalen met 4,2% per 5 november. Gisteren dus om 5 uur 's middags is die tariefverlaging ingegaan. In maart 2023 gingen de tarieven al 7,1% omlaag. In die zin heeft het te maken met een betere aankoop van de elektriciteit. De aanschafkosten zijn lager en dat is voor de Arubanen goed nieuws. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want iedereen heeft inmiddels wel begrepen. Amerika heeft een nieuwe president, tenminste, hij wordt in januari beëdigd, maar de verkiezingen zijn gewonnen door Donald Trump. Dat had niet iedereen verwacht, maar Trump zelf was ervan overtuigd dat hij zou winnen. Hij heeft op een indrukwekkende manier de verkiezingen gewonnen. Er zijn heel veel reacties wereldwijd, maar op deze beelden ziet u dat migranten op de grens tussen Amerika en Mexico tot het allerlaatste moment hebben geprobeerd mensen te bewegen om op Kamala Harris te stemmen.
Trump wil werk gaan maken van een verdere bouw van een muur die migratie tussen Mexico en Amerika tegenhoudt. En op die manier wil hij harder op blijven treden tegen migratie. Dat is vooral in de migrantengemeenschap een zeer moeilijk onderwerp. Er zijn heel veel protesten in die gemeenschap tegen Trump geweest. En zoals gezien op de beelden nog tot het allerlaatste moment. Maar de kiezer heeft gesproken, een indrukwekkende zege voor Donald Trump met een majority vote door het hele land. We hebben nog geen reactie gekregen, bijvoorbeeld van Curaçao hierop. Zodra we dat krijgen, laten we het u weten. Maar het kan natuurlijk ook zijn dat Curaçao zegt, buitenlandse zaken, dat valt onder Nederland. Wij doen verder geen uitspraken. We houden u sowieso op de hoogte en we zijn er morgen weer. Allerbeste, tot ziens. Dag.